even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kawenya grasi, te kawenya gracia, muski burki pasi. Meneer Pijzer, studeer we beginnen aan een shitpokoe. Hey! En waarom zo'n lied? Aha, we gaan maar de burici clari. Che, de burici clari, awadim de psakapanu de kagobakai nastal. Che poti, yaman, atide na burici. De klaar nou, want nu gaat alles gebeuren boven hun, naast hun, om hen heen. En ze hebben totaal geen inspraak meer. En totaal geen controle meer. En look eens ding. De ellendeling zijn elkaar politici. De saka look eens de doe. Anga mishuit kondre. Look ja. Look de pina ja. Look eens men pina. En dan look ja a pupa. Isap sa de doa anga mishuit lobby kondre. Tak uno no. O pina no. Pupa. Dat alle de boeriki met een grata die vi potwa ondro. Ellende, domme beesten. Ja toch. Maar goed. Maar nou. Dat zou ik ook nou. We betekenen ook bijna vorige interview. Tijdens de verkiezingen hebben we 3 oorlogen. De eerste oorlog hebben we gehad. Dat was voor de verkiezing. Nu zitten we midden in die tweede oorlog van tussen de verkiezing en de inauguratie. Daar gaat de tweede oorlog. En baya chapoti. De jongens zijn een beetje snel gevaarlijk. Boy, een beetje troost hoor, baya migado. Trouwens, brasa trouwens, ik ben gay. Trouwens, brasa trouwens, ja niet, ik ben god, meisje, je bossie, weet je niet. Want allemaal ik kan doen dit ook. Want alle de boy moet veel wat van oil and gas money. Chepoti, dat de borichino, 5 jaar langer, dat lukt ze de doangay. Dat do hari lek wat daguna cheti. 5 jaar langer wat juno mag op mo schrijf moro. Dat hari lek wat daguna cheti. Want dat je koi na bombiji familie. Dagubal sing. A família neve bakadek dagubal sing dat je otrono dat o hari no awacheti ina ke mure tak moro 5 jaar langer ik kan go waka bakay na faya song hoor vredig proces een protest of verekaring vreedzaam protest zeg maar gewoon wandelmars jare 5 jaar langer ik kan go waka bakay na faya so jare you don't based luko sa de luangay. No, ala desma brasa desre matroso hori, este de man ka patar ba. Tak yo siga na tori juno. Abiji troso, NDP, BEP, PL, A20. Se abob schreef goeie na troso tu. Chemi mama, dai abi hoer van bouten se HVB. Isabi dat de man schreef goeie na troso tu. Mi mama, dus a troso is zo spang. Hoe zijn die, denk je? Ik denk je boos eraan op, no? Ik denk dat hij, no? Wel, look ja. We pina, no? Isabi toch? Dat op zanga unu. 5 jaar langer. Suma dali bete baka 5 jaar ik kan dat je gados kuma ook maar po inum mofo. Unebrit mi. We dit dan gubal sing. Look ja. Isabi toch? Dat op zanga unu. Look for taya tira uneki. Usref doing. No was maar doing. Usref doing. Dus 5 jaar langer orimofo. Usref taya tea neki. Isabete din beba rulu tok. Te ogona stembus. Waba strop inu sakaluko sa utayeng. Utaya strop na uneki no tok. Da wapina no. Dat op sanga uno. Maar meneer Pijzer, Usref ino go stem. Mi weet ik bawalisi tok. Mi asma sandati. Is een belediging voor mijn moeder. Mi matek negi muntef me kon konim. Chide asbef me go stem. Mi mano mek borichi era. Maar als die vaststemming, dan gaan we op de stembureau. Let maar ook of me. Dan misschien wel vraag voor de jongens, maar. Want als zo'n jongens, maar. Misschien een lot door ze met wel bari propaganda die de partij heeft ding. Dat die me wat kan gaan naar stembureau. Dat de actie me. If me o stem, meteen tak, I me wel o stem.
De als een soort partij met een stel je gramma, want we want dat Marius Rus moest ontwikkelen. Wie kies de tjoetbak? Meneer Fraser, is deze straks wang skrik hè? Die de machitak en die pina abo en go aan samenwerking. Behalve alle andere partijen, maar het was echt een oogje op abo. Money talks, bullshit walks. Waarom zegt u dat? Wat is jouw politiek man? Sa eerlijk. Adi dat moest kagro tapete. Politiek man na belangenbehartigers. Dat na herneem van een politiek man. Daarom de na ellendeling. Want de denken zo de schreefie. De ne denken volk. Zij die ik allemaal long of go through. Ik denk ja volk. Ik denk if hees na kalok toe. If je bribi dat dan kan jij gaan PCS go exploiten. Want hij is er klaar. Sa de man doen nou, atroso die de man ordape. Naf de man go nyang. Want allemaal mi betekent bijna laatste interview. Allemaal is meer a olimoni. A beetje nyang patu dape na onafhankelijkheidsplein. Allemaal walongos don dape de. Maar ik ga tek me mofo. If so met asi. Na verschillende discipline. Moest harwan waji. Luku olanga awaji olong. Awaji opanya. Wat ala asi e harga wansi do panya awaji. U verstaan boesa met teguno. Ik zal het maar in het Nederlands doen. Als je verschillende paarden met verschillende disciplines voor elkaar spant, dan duurt het niet lang voordat die kar uit elkaar spat. Dus a comedy die de mek nu. Luko lang a horizont. Luko lang. Meneer Fraser, aketi ne fuga yuna ini kiso. No toch, ay fuga mi wait, maar de ellendeling pot min nasa disi. No misref kofado in na familie da gubalsi. Ja, moest die gasten, maar dat kan niet. We moeten het van trapartij of van. Een soort wandang. Je ziet pas am satok. Kan niet power want dit juang. Maar je ziet am satok van des mijn stem toch. Dat om en jou man power ding. Om en jou man power want juang mi wang. No toch, militair die duizends maar was, maar no me meteri. Dat van ka power de juang. If alles mijn stem die de juang. En amoro mooi wande. Because don't dat speciaal na a stembureau voor tek mij luku, voor mijn verstand of vara a ontwikkeling sernaman kong. Samkoshi, de grootste groep in Suriname zijn de en slecht geschoolden. En het vervelende is, misdoen dat pede, dat ben luku de jong op ching. Hello bari, me polo bari, alles maar de kode falan. Sorry wa op een lijst voor stemmen op de partij ding. Dan me lukken de poti wang. En dan me denk ik misref taxmai taki. De jeugd is de toekomst. Dan me lukken de, dan me brakser misref taki mi pichu ala malakawam ne me kuan verstaan. Dat if na ununa mi toekomst, dan moet betreft plek zelf mortide. Dakaba. Wat if na unubus de mi toekomst, dan nou aan erop verstaan. Daar klaar. Dus zo zie je dat politiek, sinds ik ben geboren, systematisch het onderwijsstelsel vernietigt om het volk onontwikkeld te houden. Want een onontwikkeld mens kan je manipuleren. Een ontwikkeld mens niet. Ik loop de jongens maar zeggen, die behoort propaganda, die de partij. Zorg me wangu dus mapchin dape. Na support mapchin. En aan een gewoon politisch mapje, nee, bij je voorstellen bij elkaar kasteel, is het toch een congresma. De dat die beetje dat is zo'n congresmapje. No one gulus mapje dat beetje dat en no one traras minoshi dat en waras kom een beetje alon doarsere en make bari. Daar juist de one se pinya, de one sa 5 jaar lang hij loga sociale zaken of zoekusteun. En dan dat ja, ik stem, ja, paars. No paars wie niet, toch? Dat lukken no, peo go baka. If ino go baka, in a sem ghetto, pe betang libi. Dat lukken no, if a leiding voor a paars, o make you mopo in a ghetto. Me stream money na ngay. 2030 tatra verkiezingen de, let dat pe tang ete. En als zelfs kom ik me profi me voor angretjiri. Dat uno verstaan. Want uno doet moeite verstaan. Is ie? Meneer Fraser, maar bent u tevreden met de samenwerking?
NDP, NPS, A20. Maar ano dat mi tegi di Jos Maar, rood ba? oké, maar dan moet dat, if Chan bewini, ibo de tevreden. Mi denk dat ki... Asalis mo siya een probleem jaren. Ik weet niet hoe lang ik vredig kan blijven. Je zou het toch? Want als ik niet verstaan. En bovenop dus maar niet verstaan. Daar hebben we verschillende partijen nu een landelijke hertelling gevraagd. Want het kan nooit zo zijn dat een heel volk zo'n haat heeft tegen een president en dat hij 17 zetels eruit haalt. Maar dit is het. Het bestaat gewoon niet. Maar het kan zijn dat het volk... Zoveel binnen 1 dag van hem is gehouden. Na Atori, RPI toch? Maar dan moet tegen wansa niet toch? Ik ga bij Udu, nou op de houtmarkt. 2 of 3 weken geleden. Dat je hebt zanga sirene vindt dat paparapasi. Toch? Beluku tak ala de man de oroko da pena a houtmarkt. De man gwelip mi. De man wakalongo si strati en mek esor finga di chan. De amauki 70 stemmen. Weyere, misschien kabouter filmpjes die bepchiera, maar die sip sa kabouter ja bakru. Die zijn ook kaboutertjes borisa balalala bakru. Is dat niet toch? En het vreemde is, a Oru SLM gebouw, naar Sovjet-Mostraat. En de dag van de verkiezing, skoutu tapelon toe. No as man om op sadape, skoutu tapelon toe, voor zijn dus hoor. Ook hier aan de Wat legi gebouw voor SLM, zij de skoutu tape. En niet zo internet bevallen uit. De internet komt bakken, een tablet voor de hoofd, de stembureau nee klok morgen. Vandaag, daarop een hertelling moest komen. En een hertelling moest komen en bij zijn van iedereen. Uitgeschakeld alle elektronica. Met de hand tellen alle blaadjes. Daar gaan we zien. Maar is het niet lastig zo dat elke verkiezing sowieso iets aan de hand moet zijn? Als het nou de, vervoeren naar hoeveelheid uit. Want is me beter kijk maar nou af de interview. If we horen wat contest aan groot tapu voeren, ze naar mij win go to. Actie de bakra, zou doen de dat pe jaren 70. Actie de, zou doen de. De man heeft al de wet van voeren. De be pina zakelijk zou doen de. Is dat niet toch? Ze naar mij, ik go to we niet. Hosting contest me man. Maar meneer Fraser, hoe hoopt dat in Wakabong, want pastor schrijft bijna samenwerking. Dus ja, maar luko no mi no want dit disrespectful aan de keertjes maar ja. Maar luko if patre euroko. Of pastor of ai kares. No, ik kares refi wa moro hebi ne ma no pastor man. Aboy trowang ano wakti era aboy no kar disciple no of fa yung ne baka yung sa Jesus ba 12 dito. Oh, de apostel, aboy apostel. Na embes to si Jesus to learn. Isabi to. Masa apostolero ko. Na church mo na bisto ko tenya goluk paitang. Goluka bidyoso sa itang. Luka wadi deire. De akse feiro ko. Maka tagado sref sige. Mo belgado wat misref mo na sigening. Isabi to. Alagado di belgado sodam. Nato kayo mo ne achi. Madita ka turif gado. Mi taka gado is de. Mi tetak stel op. Mi be barrio stel op. Want ap chibrana Moses kata pa berjif kom begi. Maar si ino se taboy kong. Aboy chi siksiste no mo. Mi tak stel op. Want aboy kata pa berjif argonjera. Want mi sap mi mati. Tasan ne wandel. Ay argonjif esigi. Dus gado stel op. Mi bare es de gado te mi tak no spang. Mi opotwang cordon van militaire. Je zei het toch? Ai. Maar dan ook als je tak de avond gaat samenwerken, maar denkt u wel dat het zal klikken tussen deze partijen? Nooit. Waarom? Ano dat mi tegi Josro. Look no. Als je paarden zet met een verschillende discipline en je bindt ze aan één kar, gaan ze allemaal hun eigen kant op rennen. En die kar gaat uit elkaar spatten. Weet je wat ik daarmee heb bedoeld? Allemaal hebben agenda. Belangen die gediend moeten worden. Laat me je vertellen. Die verkiezingen zijn nu afgelopen. En nu is er werk aan de winkel voor die andere organisatie. Ik heb je uitgelegd. We hebben in Suriname een politiek kartel. Maar we hebben ook een onderwereldkartel. En die zijn nu heftig aan het werk.
Want die willen dat die belangen van hun gediend worden. Goed. Dus die zijn nu aan het werk met hun koffertjes met geld om te kijken wie omgekocht moet worden. Waarom heeft NDP nu besloten om ABOP erbij te halen? Niet omdat ze vriendjes zijn. En diezelfde NDP had die ABOP eruit geschopt in 2015. Waarom? Wat zei die leider van ze die nou is overleden? Wat zei die over ABOP? Ze hebben geen ontwikkelingsvisie. Dat zei hij over ABOP. Daarom heeft hij ze eruit getrapt. En diezelfde NDP nou gaat weer met diezelfde ABOP gaan samenwerken. Waarom denk je? Omdat zij de 2/3 meerderheid nodig hebben in het parlement. Om die president te kunnen kiezen. Want away. Dat ze gaan naar de VVV. Dan zijn ze de klos. Want die oppositieboys, die oranje boys, die zijn meester in het kopen. Want die hebben verdomd veel kapitaal. Dus if de prevoer naar VVV, als er een wandeltrafassie, toch chane winding in de VVV. Want hij bij gramma, hij weet je van Marius Rusko bij de tegi, hij bij de boel. Dus daarom de man tek ABOP komt bij. Alleen om die 2/3 meerderheid in het parlement te kunnen halen. Zodat ze niet naar die VVV hoeven te gaan. Daarom hebben ze het gedaan. Niet omdat ze zo happy zijn met die ABOP. Echt niet. Ja. Maar bent u niet tevreden dat we in Suriname de eerste vrouwelijke president zullen hebben? Natuurlijk. Eerste vrouwelijke president. Al die vrouwen tegenwoordig hoor. Het schijnt een of ander hype te zijn onder de vrouwen. Ja, vrouwen moeten meer vertegenwoordigd zijn in de politiek. Ja, vrouwen moeten Suriname regeren. Maar heb je een van die vrouwen horen zeggen dat de systemen veranderd moeten worden? Dat de systemen vernieuwd moeten worden? Het kiesstelsel en het regeerstelsel. Heb je één gehoord? Heb je één politieke partij in Suriname gehoord die dat aan het volk heeft verteld? Dat er een nieuw kiesstelsel moet komen en een nieuw regeerstelsel. Wel, op basis van dit kiesstelsel en dit regeerstelsel kan je een vrouw zetten, je kan een man zetten, je kan een Douglas zetten, want tegenwoordig hebben we ook Douglas, hè? Man, vrouw in één. Dus je kan ook een Douglas, je kan alles zetten wat je wil. Maar het zal dezelfde puinhoop blijven. Want niet de mensen moet je vervangen, je moet het systeem vervangen, waardoor zij geen ruimte meer hebben om te stelen. Maar als niemand dat opzettelijk, logisch, opzettelijk, houden die politieke partijen het volk zo dom mogelijk en zo ver mogelijk van dat idee. Waarom? Anders zijn ze die njampa toe van hun kwijt. Want als je een nieuw regeerstelsel invoert en een nieuw kiesstelsel, democratisch, dan zijn ze die njampa toe kwijt. En wie wil dat? Niemand toch? Dus ze gaan het volk altijd ver houden van dat idee. Dat maakt de loop mee, want Bisma, in allerlei partijen misabisma. Maar teme kong, allemaal brokosweti, tafluka, bigado, aboya kong, baka. Weet je? Want ze houden niet van die ideeën. Je mag mensen de ogen niet openen. En je mag geen stimulans zijn van mensen. Maar, wat ik wel trots op ben, ik ben trots op die 40% Surinamers die niet zijn gaan stemmen. Ze hebben daarmee een duidelijk signaal gegeven. Ze hebben een duidelijk signaal gegeven dat dit hele politiek gedoe van hun gewoon op een brandstapel mag en in de brand steken. Dat signaal hebben ze afgegeven en ik ben super trots. En ik behoor tot die groep. Wij zijn niet gaan stemmen, 40% van het volk. Oké, u bent niet gaan stemmen en de stelling van de meeste mensen luidt als volgt. If je nog stemt, dat wat ja ben boem. Nee, weet je wat die stelling is? Itaka stelling verkeerd. Is op zijn mij taki. Tapastrati. Tapastrati de mij temi. If je nog stemt, dan heb je ook geen recht om 5 jaar lang te klagen hoor. Domme koeien, stelletje ezels. Juist als je bent gaan stemmen, heb je geen recht om te praten meer. Want jij helpt ze in het zadel. Omgekeerd juist Udom Burichi. Dan met Milo Basidifu, Trafasito, Buriki,
Buriki, isabi to, Buriki on 45. Bente, milawasigi gevaarlijk. Want dat bedoelde, isabi to, umete kasale kwa kik, maar dat bedoelde, de Buriki. Dus het omgekeerde vertellen ze. Dat er mij tegen bij, is wel je burgerplicht, je doet Buriki. Het is alleen een recht, een wens, if mi wango. If mi no wango, adami. No, maar ook verplicht niet. Je ziet van dit maar, kijk, wat het probleem is, wat ik eerder heb uitgelegd toch. Het onderwijsstelsel wordt systematisch gebroken, op een laag pitje gehouden, om mensen onontwikkeld te houden. Waardoor je ze kan indoctrineren en kan manipuleren. Want dit soort uitspraken zijn gewoon manipulaties. En die mensen zijn zodanig geïndoctrineerd dat ze niets anders weten dan wat hun is voorgekoud. Dus je kan niet argumenteren met ze, je kan niet debatteren met ze, je kan ze niks bijbrengen, want het zit in hun kokosnoot. Omdat ze te onontwikkeld zijn om te kunnen relativeren. Ze kunnen hun rechterhand niet onderscheiden van hun linkerhand. Dus wat ze voorgekoud wordt, slikken ze. Je ziet alleen, oser bespang aan de aanhangers. Goluku pedetang. Actie denk, if do chenchi pres pedetan o. Actie denk do aben betre, if do fen woroko. Actie denk. If de chief denk of fen muskoro. Actie denk. Alet dape jou tang. Die leiding is jou al lang vergeten na de verkiezing. Dat begrijpen die mensen niet. Je bent nummer zoveel binnen de partij. Wanneer je hebt gestemd, is de leiding van die partij klaar met jou. Je enige naam dat nog voorkomt is op die lijst valide. Meer niet. Het volk van Suriname dus Changi, de president. En de man stemt die NDP, maar ook de NDP Charubuin voor schulden. Maar hoe kunnen we dan de mensen bijbrengen van wanneer van stemmen, hoe we moeten stemmen, of wie we kunnen stemmen? Oké, ik ga je wat uitleggen. Hoe wordt er in Suriname gestemd? Er wordt in Suriname gestemd op basis van een hype. Een hype die vooraf gecreëerd wordt. Weet je door wie? Door het politiek kartel. Ha! Die creëren die hype. Het is niks anders dan stuivertje verwisselen in dat kartel. Allemaal zijn afhankelijk van elkaar. Ze doen alsof ze niet van elkaar houden. Maar het is schijn, ze zijn afhankelijk van elkaar. Dan ga je die hype geven. 1996, 96 was die hype gecreëerd voor die ene die laatst dood is gegaan. Bosje. 2000 zagen ze van Bosje, gaat zijn eigen kant op. Amak motor naar NDP, amak skoifi, amatro DNP. Amak skoifi mo daar. No, dat was niet de afspraak. Dat was niet voor toe. Zo werkt het kartel. Dat de mas senwa hype kon vinden. Ja man, alas malonga nga patami dri strategie nakatapat agre chirudo. Vinden na man. Vinden kom. 2010. Dat de man koisitak vinden na zo. Leg uit, leg wel eens af dat ribi baka microfoon. Isabi toch? Dat hij is stabiel gemaakt. Hij is stabiel. Jonya stabiel. In je ontwikkeling, in je stabiliteit, in je ontwikkeling. Dat je bouwt kondre. Maar hoor wat kondre stabiel. Dat is wat ik al eens in je maar zijn patalisi. Hoe gek kan je zijn? Dat je maar creëren wat hype nou. Bouta. 2010. Ja man, we zet kondre, we zet kom. Dat 2015. Dat je maar taki, wat je maar te een kans. Want aan de bouta hè. Na abab ang apel bedwar sama ya, me kamana be maset kondre kom. Dat 2015 dat de ma jama full power do. Bas, papa, bas, chago. Luko sa papa bas do ang kondre. Naka de kompe, te tak bas, dat une bedoel amang, we bedoel akompe, dat we bedoel. Hij en consorten. Isabi toch?
Luxa de doangas na de legge strak 2020 dat de creëren wat traghype. Chan heeft één persoon van die vorige regering voor de rechter gebracht. Geen één. Heeft Venetiaan, laten we van vooraf aan beginnen, heeft Venetiaan één uit het kabinet van Bosje voor de rechter gebracht? Nee. Heeft Bouterse één uit het kabinet van Venetiaan voor de rechter gebracht? Nee. Heeft Chan één van Bouterse, zijn regering, voor het gerecht gebracht? Nee. En deze combinatie gaat die van Chan ook niet voor de rechter brengen. Waarom? Kartel. Wenyang ang makandra. Maar een kartel is gevaarlijk, maar hoe u nu erover praat. Na 5 jaar gaan we toch voor de, of gaan de mensen toch voor dezelfde kiezen? No, Samia probeer te doen. Dat me breedte te me horen interview na Culturo TV. Want ang apchi vermogen die abi, me doe alles as am kan, voor oppo kondre ai, voor oppo de people ai, dat dis un abi van nodu, so abi van nodu nou een revolution. En ik bedoel gewelddadig. Ik bedoel een algehele ommekeer. En ook als je ook ganga geweld, want in volgt dat een politiek kartel, no one change presi, dan no one moet dat pasturo, want dan want tanya voor de beranga de kompe, dus de opofet anga uno, a enige sa so afvanodu na allegre agaskoto, umus ap nou see met de verstand dat de non vet nanga uno. Dat deze na de same people fusrana lek unu. Maar zolang de soldaten gaan de scouten ne verstand dat de na a people fusrana toe, dat ook nap opofeti horgon junu sutragas naki half dood. Want de dong, dat nu de same soldati, die weg na pastrati, die des makastrati 17 februari 23 isabete, de same scouten die makastrati, sutras gaat. Tragas at desma, sut lipi kugrut op desma. Voor desma half dood. Sa de soldaten klagen nou, tak dem nya sardin a de detachering. Dem sribagrom, plafond gebouw en vada den tapu. A de sem soldati toch, die ne be verstang, tak den ap chiefs ranantu, de be opogong, sut desma di be kastrati. Ano je klagen nou, tak je nya sardin? Anga de voedselpakket die de masen teki mopa India sa no was manowani, dat de sakaji de soldat mek den yang look if do dede. Isa witok ay. Pam de here no wano de dede boy. Nu over het leven. Mevrouw Matura heeft ook ambities aan president te worden. Ze heeft overal ambities. Overal? Ja, ze heeft elke soort ambitie heeft ze. Ze wil dadelijk ook Maria worden. Ze heeft alle soort ambitie. Politiek man heeft alle soort ambitie. If je actie wang aan trongado, if je actie trouwen trouw Jezus, je actie trouwen trouw Maria, en dat een politiek man, no wat de no tegen dat nee, ik wil bouwvakker worden. No wang. Is je? Allemaal aan trouw president. Denk je nou, a trouwens die dit is wat horen. Fayo shiwa president ook maar na trouwens die. Fayo shino. Want dan na sebi de matak 60 partij. Maar ano 60 partij ik denk na trouwens. Na sebi partij. Want one partij belombra sakbana na NDP voor zijn verkiezing. HVB. Terino. Dan na sebi partij o denk na trouwens. Sormi sumautron president. Sormi. Wel afetti da obrokonuno de. Die tweede oorlog waar ik het volk steeds op heb gewezen. Wel, die tweede oorlog nu gaat een verschrikkelijke oorlog zijn. Want alle belangen moeten gediend worden. En iedereen wil de hoogste posities hebben. Alles maar een minister, karkong. Is je? En even voertoemzie, dan word ik parlementariër. Dat is even voertoemzie. Maar eigenlijk wil ik minister zijn, hè. Van nodeloze zaken. Is dat niet toch? Want je ziet, dadelijk je ziet,
Moro ministerie ook komt bij. Want iedereen moet geaccommodeerd worden. Want als je man gaat trouwen, nee, alles maar want zit kom dan weer trouwen. Want de net trouwen dat de loop des refi. Nee, de mij trouw om belangen moeten gediend worden. Maar volk ik denk dat ik de loop des refi zo gevaarlijk. Alleen naar belangen. Meneer Fraser, HPB is natuurlijk van de NEP, dat is duidelijk. Ja. Maar hoe je dat voelt voor de BG-partij, de Chim-Chim-partij, wat is eigenlijk het doel daarvan? Ik weet het niet, boy. Dat zal ik aan hun moeten vragen waarom ze dat zo prachtig vinden. Maar in Suriname heb ik het al een keer uitgelegd. In Suriname worden kleine partijen nooit grote partijen. Je moet de geschiedenis nagaan. Je hebt grote partijen en je hebt kleine partijen. En kleine partijen worden nooit grote partijen. Om arrogantie, ego-trippen, wantrouwen. Worden kleine partijen nooit grote partijen. En wat je nu gaat krijgen, zijn de partijen die geen zetels hebben behaald. Toch? Die boys van Opsu bijvoorbeeld. Daar zijn 4 partijen in betrokken. Kijk wat er gaat gebeuren. Om de 5 jaar heb ik al een keer in het vorige interview uitgelegd, hebben we een vast patroon. Een vast patroon. Suriname staat stil in ontwikkeling. Dat heb ik daarmee willen aangeven, dat we om de 5 jaar een vast patroon hebben. Als we in ontwikkeling waren, zouden we nooit om de 5 jaar hetzelfde patroon hebben. Nooit. Er zou een verschillend patroon zijn. Maar je ziet dat om de 5 jaar we een vast patroon hebben. En dit patroon nu, die tweede oorlog die we nu hebben, gaat zijn precies als de 5 jaar geleden. Partijen die geen zetels hebben gehaald, gaan echtscheiding nou aanvragen. Ze worden toch snel getrouwd voor dat huwelijk, voor de verkiezing. Hadden ze toch eens een of ander schijnhuwelijk met lobbygevaarlijk. Weet je, hadden ze toch aangegaan. Wel, nu is ja echtscheiding. Nu ineens gaan ze geen lol meer in elkaar zien, elkaar gaan wantrouwen en geen vooruitgang in elkaar gaan zien. Nu ga je zien. Die partijen die geen zetels hebben gehad. Nu ga je het zien wat er gaat gebeuren. Echtscheiding, bakandra. Ze gaan het druk hebben, die rechters voor naka abrava echtscheiding. Isabi toch? De boyarokop, de echtscheiding. En nu ga je ook, wat ik in de vorige interview ook heb uitgelegd, in deze periode tussen die verkiezing en die inauguratie ga je nu die tweede sprinkhanenplaag meemaken. Ik heb het uitgelegd. Voor de verkiezing heb je die eerste sprinkhanenplaag. Na de verkiezing krijg je de tweede sprinkhanenplaag. Die tweede sprinkhanenplaag is intern in die partijen die geen zetels hebben gehad. Dan ga je ineens zien hoe die bestuursleden en zo, ineens ga je ze zien springen. Want ineens vinden ze die partij niet meer goed. En de partijleiding is ook dictatoriaal. Dus ik ga eruit. Dan doe Jopogo naar de Wandi Feni. In de hoop daar een broodje te gaan verdienen. Dat is dat ding. Daarom zie je in die politieke partijen in Suriname, is jouw bestuur, jouw bestuursleden, jouw aanhang is je vijand. Niet je vriend. Eigen belang speelt er in Suriname. Mensen sluiten zich niet aan bij een partij om jouw mooi gezicht. Of om jouw ideologie. Nee, ze hebben niks met jouw ideologie te maken. Ze hebben te maken met een broodje. Kan je het niet verschaffen? We hebben het zelf, wij van Vrij Suriname hebben het zelf meegemaakt. In 2010 en in 2015. Hebben we het zelf aan de leven ondervonden. Dat onze eigen mensen onze vijanden zijn. NDP geeft aan dat de komende 2 jaar het sowieso moeilijk zal zijn. Maar daarna komt het wel goed. Nee. Nee? NDP, kijk, elke politicus. Kijk, ik ga je een verschil wezen. Waarom probeer ik het volk duidelijk te maken dat wij een revolutie nodig hebben? Er is geen andere uitweg. We moeten dat hebben, algehele ommekeer. Dat we zeggen dat we een referendum moeten eisen voor het vervangen van de grondwet, zodat we het nieuwe kiesstelsel en het nieuwe regeerstelsel kunnen invoeren. Waarom zeg ik dat? Ik ben een technocraat. Ik ben voorzitter van een politieke partij, maar ik ben geen politicus, ik ben een technocraat. En wat is het verschil tussen een technocraat en een politicus? Een technocraat
is oplossingsgericht, resultaatgericht denken. En een politicus is belangenbehartiging. Dat is het verschil. Daarom zou je zien dat technocraten een land opbouwen. Politici breken een land af. Want zij behartigen belangen. En wie zijn die belangen? Onderwereld. Laten we het beestje bij de naam noemen. Die zijn die belangen. Nu momenteel in Suriname. De economie van Suriname draait momenteel 80% op de onderwereld. Zoveel. Het is ongelooflijk. Maar voor het gewone volk, die daar geen inzage in heeft, is het wazig. Ze weten het niet, wat er achter de schermen gebeurt. Niet de politici regeren Suriname. De onderwereld regeert Suriname. Die politici zijn schijven op een dambord. Meer zijn ze niet. Ze hebben een grote mond, maar meer zijn ze niet. Ze worden gestuurd door de onderwereld. Die bepaalt wat er gebeurt, niet zij. Die hebben het geld. Vraag je maar af waar al het geld vandaan is gekomen om zulke campagnes te kunnen voeren voor een verkiezing. Waar heb je het geld vandaan gehaald? Uit de lucht komen vallen. Heb je van die manjaboom geplukt? Nee toch, kom nog eens even vastpoten, hoe op Chilingere. Precies 5 jaar geleden is het zo geweest dat Hoefdraad met heel wat geld is verdwenen. En er wordt gezegd dat als hij terugkomt, dat ze hem gratie gaan geven. Hoefdraad gaat niet terugkomen. Hoefdraad, hij is niet gek. Hij zit lekker daar in het buitenland. Ga jij terugkomen? Zo, als jij Hoefdraad was, zou je terugkomen? Nee toch? Wat had je dan aan deze namandape? Deze stond dat miljonair in US dollar. Aan een miljonair in de Lolo SND. No, US dollar. Dan ga je terugkomen. Hoe had jij dat? No man, jere no. Pa boy misdo dat pe aboy me picnic. Alla day boy misdo siwa. Pardon. Es do siwa zwembad drape. E drinken piña colada. Daar is hij tak aboy ook kom af koya atedeja. Nee, er komen andere poppetjes op het spel. Andere poppetjes komen er. Want allemaal greedy toch? Ja, oppositie me leg je uit toch? De boy no was dat weer aan. De boy was minister. Je snapt het toch? Dus er komen andere poppetjes. De lei. Ja toch? En ook toen je dat er was een samenwerking. We bezig mensen niet te vrienden. Maar volgens mij is dat van, no als er zo'n oorlog komt. Maar dat niet dat die Jozef. Maar oorlog die zien, kon het niet vermeden worden. Nee toch? Nee toch? Kijk. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Als het laagste van het laagste uit de samenleving. Dit is standhoud door te gaan kiezen. Dan welke verandering wil je dan? Moet Jezus komen of zo? Nee. Waktu no, kan de verandering kan komen. Maar tak kan je Mozes kan tak apa beja kan tak kan biji manjim dape. Maar kijk, wasami wat tegen publiek. Lukuja minedring cola. Na oso dres medringi. Wat die Josrom koso tok. Na oso dres medringi tapa koso. En je no cola, luku bona oso dres medringi. Toch, dus makan de gerust bij apo die boy no dede. Is dat weer toch? Alibis mo als ik op hier me aan adressie. Is dat weer toch? En wanneer je van een onderwereld toren zo noemen toch? Dan moet er wel iets gedaan worden. En stel je voor. Maar dat leg ik uit. We gaan een referendum aanvragen. Oké. En daar onderwereld komt en die Ze gaan. Maar dus dat wil zeggen dat we nooit zoiets kunnen doen. Jawel, maar je moet goed luisteren wat ik je uitleg. De enige manier waarop wij die algehele ommekeer, die werkelijke revolutie gaan kunnen voeren, is wanneer de leden van het Nationaal Leger en de leden van het Korps Politie Suriname gaan verstaan dat zij ook slachtoffers zijn. Dat zij ook Surinamers zijn die lijden onder politiek. Want wij hebben hun nodig om ons te verdedigen tegen die onderwereld. Heb je het nou begrepen wat ik heb bedoeld? Maar het is niet te laat. Pardon? Het is te laat. Of Nee. kan het nog? Nee,
Nu moet het juist. Want nu heeft het volk bewezen, dat groepje van dat volk dat als ezels is gaan stemmen op de dag der ezels, die hebben bewezen dat ze geen verstand hebben. Dus die 40% die wel verstand heeft getoond, wij moeten gaan bundelen. En wij moeten het leger gaan overtuigen. En de politie gaan overtuigen. Dat zij ook het slachtoffer zijn, net als andere burgers in Suriname. Dat zij ook kinderen zijn van Suriname. Ze hebben toch ook een gezin. Ze hebben toch ook een moeder. Ze hebben toch ook een vader. Hopelijk. Ze hebben toch ook broertjes en zusjes. Allemaal eten toch ook droog brood. Dat moeten ze gaan begrijpen, die militairen, die politieagenten. Wat eten ze op detachering? Afval. Wat die in pakketten India die mensen niet willen, dat sturen ze voor ze. Is dat wat je moet hebben? Heb je daar recht op? Moet jij je land verdedigen met dat soort voedsel? Dat je op de grond moet gaan slapen, dan plafond en van de etapu? Heb je dat echt nodig? Is dat je toekomst? Dan ga je vechten tegen mij, die verandering ook voor jou wil? Nee! Dat moet het leger gaan begrijpen. En als het leger dat begrijpt, de manschappen van het leger en de manschappen van het korpspolitie Suriname, dan kunnen we die revolutie doorvoeren. Dan pas kunnen we Suriname platleggen en een referendum eisen. Want dan kan de onderwereld ons niets meer doen. Want dan kan het leger ons als een cordon beschermen. Net als ze tegen ons waren geweest. Die stommerikken. Dan kunnen ze ons nog gaan beschermen tegen die onderwereld. Want dan begrijpen ze. Maar ook de onderwereld is doorgedrongen in het leger, hoor. Dus, ik weet het niet. Ik vraag mij af, hoe, want daarmee zit ik nog steeds. Dat we het kunnen doen, is een vaststaand feit. Maar mijn vraag is nog steeds, hoe gaan we het doen? Want we hebben te veel weerstand. Juist de mensen die we nodig hebben om ons te beschermen, zijn betrokken bij die omkoperij van die onderwereld. Wat is er gebeurd op de haven? Die jongens daar van douane. Wat is er daar gebeurd? Ga kijken waar ze wonen. Niemand, geen haan kraait ernaar. Begrijp je het regeerstelsel dat we hebben in Suriname? Belasting is op zijn gat. Je kan hier multimiljonair zijn en geen hond vraag je waar je met dat geld vandaan komt. Dat doen politici. Dat doen geen technocraten als ik. Wij moeten dit land roelen. Dan gaan we dit land roelen volgens wet en recht. Heb je een van die politici horen praten over onroerend goedbelasting? Oké. Wie hebben die grote huizen? Niet Johnny en Charles daar van Kwakugrom. En geen André daar van Flora. En dat heb je ook zo, hè? Nee, de politici en de aanhang. Je ziet wat jij reageert dan. Sana gudu kondre die ne denkif baya waji. Dat is nou zo'n poti kondre. Je ziet wat je ja, je tief vadom. Met je tief vadom, de Rolls Royce schreef misschien ja. Maar was maar de actie, peek bepaalde money. Je ziet, wat hebben we nodig in Suriname? We hebben een wet nodig. Een hele simpele, eenvoudige wet. Opgaveplicht, opgebouwd vermogen. Is maar één zin. Artjeboom, opgaveplicht, opgebouwd vermogen. Als je die wet invoert, dan voer je in, eraan, kaalplukwet. 3/4 voesranam. Je ziet ons snel als staatskas zal leggen nodig. Je ziet ons snel als staatskas elai. Daar is je tori. Maar je hebt dat leger dan nodig. Want de ondergrond was is schot die. Want je kan de man belang. Je kan de man belang. Je kan de man also de auto. Angala de digitalibi. Angala de rekening dat pas Zwitserland. De rekening bij jou lobby. De was is schot die. Maar meneer Vreesen, niet verdeffen aan mijn tas dit hoor. Zo dat niet? Ben je nu bang hoe je hierover praat? Kijk, luister nou. Ik heb bijna alles al gezien in dit leven. Dus ik ben nu op een niveau dat het mij niet veel meer uitmaakt. Eén ding weet ik zeker.
Moeder, lek van jou dede, buurvrouw dede, buurmoeder dede, alles bouw dede wande. Oké, if you vind lek libis ma, tak in eindig mi libi moros na lek sagado wani, ada you, afichago, maar mo spooky, mota spooky, you ro libi sweetie, want te chirmi, meta spooky, herdei me pingi, herdei, mino chiri direct, no me pingi herdei, ines ribi. Zij schreef me hari tong op punten in mofo. Cheer me de story van mo spooky wapti. E wat kom die met hier. Bila bakrakti. Meneer Priester Tangalat, RVI heeft u al geregistreerd? RVI. Akka bato, RVI bato. Maar je registreert? Wat je alele kudi di bebar van RVI. Ada oppositie doto. RVI story van man kaba. Ada oppositie do alele kudati. Otra lele ko kondale kosdom. En dan delele kudat no te yasan dati. Want dat was furmoro. Dat aja bigado. Dat is zo flauwekul. Fayo tegis mawa RVI. Peino apwa golu ete. Yo len amoni na wan bani. Fupai desma. Alif lau desma. De kastema etapu. Dat tipsa. Let vesa verkiezing amal doen. Alleen stemmen winnen, zieltjes winnen, dat was de bedoeling. Anak unu AOV's ma, anak uwa 2100 ook. Zogenaamd, zo lobby. Je moet het goed hebben. Eilei, na baim ko baim nyafi no bifanga pen, tak ang rechiri. Je verstaan me, na flow you. Politiek man allow you. Ze lossen geen problemen op. Ze behartigen belangen. Onthoud dat goed. Dat moet heel Suriname een keer goed onthouden. Al zeg je Jantje, Pietje, Klaasje, het maakt niet uit. Politici zijn belangenbehartigers. De one is toch dat in een DNA. De mij is een volksvertegenwoordiger. Nee, Saka hij vertegenwoordigt in verstand. Nu de opa money. Dat het parlement is 3 augustus. Het is 130.000 SRD bloot. De was hij kon bij de commissie. Noteer bloot 130.000 doodjes. Is een thema dat een combinatie die zou kunnen change. De lauw, de no change, want allemaal wanyang ving. De set den schreef suma pina. You digo stem you dom kou. Na je pina, je tai na ghetto. Skumai mo po you mo fo fa agrechiriu. Ano de man, de bere furu, lu fa de fatlek todo. Trombena no mawaka. Fa fatu. Gers wan bofru. Metegi kamer olifant mekaar ding. Metegi. You money say euro ko de nga neti in verstand de potis ma tu a 3 bande abi 3 euro ko pedagog ma sorgo de pching den dati ne euro ko schrefi es doi play to men jeri da pin na diana et is 130.000 for you money suma dong suma lao we verstaan me no a revolution do if uno sana mano bodru ka wa opoti wang wotang de onder akatibo voor de politiek man de ellendeling. A je kwik ding. You e kwik ding. De moto in you also in buurvrouw also alles ma also. Want de nasa naman like you. A je kwik de lele kupatay tapu de biti bomay yokro you. Don based. Verstand minetak kriti de. A interview is minetak sweetie. A interview is ek ganga tranga. Want misita ku e detail. En mi wan lusu ala de obja di de barai tapu. Fika denci kring. Skoi vala de yor kapatawasi. Anga tu de bakru. Skoi vala patawasi kom takangai. Op je verstand. Revolutie hebben we alleen nodig. En voor nog maar bodrukawang. We tati gemakandra. We tastem die de lele kuf pinayu. Do kan tapu. Dan dagubal sing yotang. If you don't want bribi, they tanso. Look so op sangai. Look so op sanangayu. Disietrong.
Lucas op Sangayu. Disneset diu. De ellendeling. Maar na you wan kan chara chenchi. En if you no wan bondru ka wan chara chenchi, da ya tanso. Da yepi no de. Da zomaar me hat mi neki teangayu. Da yepi no de. Afi tiny buriki hok. Yera, afi tandape. Goas, tiny na praso so fi dape de goasi no, go grote no play da pa bakau so yera. Dat tip tang. Goed, meneer Friese. Hoe lopen ze op, want is het begin, hè? Ja. Het is toch een hele leidensweg te gaan. Dus, ja, maar ja. Actorie live. En het leidt die weg. Ai, het is niet alleen een leidersweg, het leidt je ook. Is dat weet je? Ai. Is dat pe? Pe mijn stem die mijn grandma. Ai, voor Marius Rus kan ontwikkelen, daar leidt het je naartoe. Is dat weet je? Hij wil maar volk niet met tegi. Mi breed ogri, gaat op het magroot asanami. Mi loopt mi se dan volk worden. En dan morgen komen die volk die misschien ooit niet meer. De katiboyo, de katiboyo. Maar je tas stem je ding. Je laat de baka. Ben je wel op de galop toe. Gopot le sigado. Dat de pina je jaren. Hij wil loba kondre. Die is gevaarlijk. Wil lopen. Ja man. Meneer Friese, laatste vraag. Hier actorie voor de fietsen. Ja, maar we lachen voor het. En dan wil lachen voor het. Die je de beelden op tv. Wat vrouw Donder van de Gabay Sigri. Arab Betahori. Hij wil de draad Donder van de Gabay Sigri. Trouwens, hij stuurt me voor. Trouwens, hij draait lood wat hij er zadel foto. Hij wil lachen voor het. Hij vraagt dat hier en dan lukt het niet doorhouden. In een verstand dat je dat debatte. Is dat niet toch? Dan mag ik goed komen bij Sigri. Atapas loop. Na India, dan was pooi te oranje. Hey, dat was klaar, wie boy. We tegen dat we win go to. We tegen dat even hoor contest we win go to. Zo dan heb je niet mooi. Maar, terwijl taxari, om het taxan kring. A tweede oorlog zou de nu, a periode die zit op. Mi leg je uitgeba. Er scheiding of vadom. Minder dan troosten. Die bij de Fossa-verkiezing. Die tweede, spreken aan de plaag, gaan we nou krijgen van die mensen die uit de partijen gaan stappen, die niet hebben gewonnen. Dan gaan ze proberen een broodje bij die ander te gaan verdienen. Maar wat we nog niet hebben besproken met elkaar, is wat er in het parlement gaat gebeuren. Bijna iedereen, je moet goed opletten, bijna al die partijen zijn nou in de coalitie. Alleen VAP gaat nu in de oppositie. Dat wil zeggen dat er geen tegengewicht is. Er is geen contragewicht in besluitvorming. Alles wat die ene groep zegt is wet en recht, ja en amen. Is het grootste gevaar wat we nu tegemoet gaan. Democratie komt pas tot zijn recht wanneer er evenwicht is. Je ziet de rechterlijke macht, het symbool toch? Goeie schade. Als het niet in evenwicht is, heb je een probleem. En dat probleem gaan we nu tegemoet gaan. Er is geen evenwicht. De grootste groep is nou coalitie. En in die coalitie nou, die grootste groep, gaan we een ernstig probleem hebben binnen het parlement. Waarom? Ze gaan elkaar nou opvreten. Want iedereen wil zijn wil doordrukken. Je moet goed opletten wat er gaat gebeuren nu in die DNA. Er ontstaat, we zitten momenteel in een ernstige crisis. Niet alleen financieel hoor, die crisis kennen we al toch? Die crisis kennen we al. Want tegenwoordig schrijft een badjouw tro luxe ja. Ons oudvisie schrijft tro luxe. Met tegen dus maar nu hebben we een andere crisis. Ja, een bestuurlijke crisis. In het parlement en in die regering. Bestuurlijke crisis gaan we tegemoet. En dan leven we al in een financiële crisis.
Begrijp je nou hoe ver we... Dus we zijn nou op de bodem van de ravijn. Weet je wat er gaat gebeuren nu? Het gaat dichtkalven, die wanden. We beren in de ravijn. De one zou survive baka de 5 jaar in die. En de one like me. Zo lukken vanuit Marius Rus. Want ik denk moet daar zo lang aan jagen tapu. Isa weet ook, ai. Kan ik nou liep me lang aan jagen. So mam dat de ver. Isa me werk baf silibis man. Dus maar die tranga lichamelijk en vooral geestelijk. Die gaan het overleven. Maar de rest. Je ziet onmiddellijk maar ja ai. Of onmiddellijk maar long moppen bues fusranang. Mexra nou legi. Sumau taawra. De geschiedenis gaat zich dadelijk herhalen. Dadelijk Sranang o de bakaf Inji, no atras manoja. Want je moet goed nagaan hoeveel keren we alle Exodus hebben beleefd. Die Bob Marley movement of Ja people. No, Exodus, echte one. Dus korosma, kader, ik mopo inakondre. Datra. Hoofdverpleegsters, hoofdonderwijzers, karko, soso, kader, ingenieurs, doctorandes, professor, karko. We hebben het gehad in 1973, kort voor die onafhankelijkheid. We hebben het gehad in 1980, die de soldatiek over. We hebben het gehad in 2000 die vinden bij Kong. Aan stabilisatie aanving. Sap kasani, minus sap abedringere, maar sap aanving. Daar wordt weer gehad in 2010, die Bouta Konabo wint. En nu hebben we de 5e Exodus beleefd. Of gaan we nu beleven? 5e Exodus gaan we nu beleven. Pewalas kader baga. Het gevaar daarvan is, hoe ga je een land besturen wanneer je kader wegtrekt? Wie blijft er over? De laaggeschoolden of de ongeschoolden. Die blijven over. Hoe ga je een land opbouwen met dat volk dat op dat niveau leeft? Dan heb je toch een ernstig probleem. Dan heb je niet alleen een financieel probleem, maar dan ga je ook een bestuurlijk probleem hebben. Wie ga je ergens kunnen inzetten? En dat heb je nu bij al die ministeries in Suriname, al die overheidskantoren heb je dat. Alle geschoolde mensen zijn weg. Iedereen die daar hoofd is, kan niet eens tot 10 tellen. Zo anderen kunnen hun naam niet inschrijven, maar zijn loyalist. Ik ken toevallig een situatie hier op Zorg en Hoop bij de luchtvaartdienst. A-boppers zijn daar volgepompt. En mij kan gaan een sportbroek aanroken. Want dan een voetballer voor Mongo tapu. Terwijl ik aanroken, ano sapsaaf doe, ano maar schrijven. Maar ze zijn wel daar. Eentje is hoofd geworden van daar afdeling. Die vrouw heeft lagere school niet afgemaakt. Dit is het niveau waar we dan naartoe gaan. Hoe wil je een land op dat niveau gaan opbouwen? Vertel jij mij. Beka volk vertel me. Van de denkie van wat jasra na kafesi aan een level dat die. Wat wij nodig hebben in Suriname is een ander regeerstelsel, een ander kiesstelsel. Een regeerstelsel dat de Surinamers in het buitenland in de gelegenheid stelt om een Surinaams paspoort te krijgen zonder obstakels. Zodat wij hun die in het buitenland hebben gestudeerd, ervaringen hebben opgedaan, kunnen helpen naar Suriname te brengen om gezamenlijk dit land op te bouwen. Want als we die arrogantie blijven houden, dat wij het alleen hier in Suriname gaan doen, hoe laat zijn. We hebben geen opleidingen hier. En degenen die opleidingen hebben gehad, gaan weg. Dus wat wij moeten doen is Surinamers in het buitenland verenigen en laten komen naar Suriname om ons te helpen hier dit land op te bouwen. Dat hebben wij nodig. En ik heb een hekel aan het woord diaspora. No want die aan elkaar zijn. Zij zijn die diaspora, maar kan je zoet trouwen. Wij zijn allemaal Surinamers. Zolang je combat teberas ranang you know as a namching, mamas ranang e look of you. Wie spef grond tapu je libi.
You etang wasanamang. You abaleti voor ap wasanam paspoort. You abaleti voor Libi Israël voor jepot you krachtig boa kondre. En die ruimte moeten we alle Surinamers geven in het buitenland. Alle Surinamers. Zelfs, ik wil zelfs verder gaan. De eerste generatie van de Surinamers die hier geboren zijn. Hun eerste generatie moet ook dat paspoort krijgen. Als ze willen. Want je hebt veel die niet hier geboren zijn hoor. Maar uit Surinaamse ouders in het buitenland. Maar die hun hele hart, hun hele ziel leeft in Suriname. Die zich betrokken voelen. Waarom hou je ze dan tegen? If de kies scoren. De kan je boa kondre. Waarom hou je ze tegen? Nee, want je bent jaloers. Want ze zijn naar het buitenland gegaan. Dus je tegen ding. Dom beest. Maar jouw boy, jouw man. Je kies scoren afvraag. Maar je bent jaloers. Is dat niet de baie? Maar je veti wel voor venisma. Voor magie want tata paspoort zich moet in nakondre. Maar je tegen is maar. Is van je lauw. We hebben iedere Surinamer nodig. Binnen en buiten Suriname. Hebben we nodig. En daar vecht ik voor. Op alles maar allemaal aan op chief mama sranate op je barai tapinego Afrika. Te op je barai tapinego India. Pego. Asrana je kong. Want dan mama sranang en lukuyu. Is al verstaan? Dat we van doen. Die eenheid moeten we gaan vormen. En vooral, we moeten die mensen van die gewapende machten ontwikkelen. Laten inzien dat zij geen vijanden van ons moeten zijn. Want ze zijn dezelfde kinderen als wij. En ze vechten voor dezelfde belangen. Hun kinderen hebben ook geen goed leven. Hun salaris is 0,0. Ze moeten dat beseffen. Niet meer vechten tegen het volk. Maar samen met het volk vechten tegen het systeem. Dat moeten ze wijs maken. Dat wil ik niet. Ja man. Komt er je pchidresi. Kraktabors. Is hem nog osomoro. Dat mek me lop oso dresi era. Met tegi kring. Mino lop dat radresi. En meneer President, ik ga u dan ook bedanken. Waarom? Ik heb nog niks gedaan, dan wil je me al bedanken. Ik heb je niks gegeven. Hé, met drinkie. Dat je ook met heel wat leuke voorbeelden bent gekomen. Zoals een ketting om je nek. Ja. En dan van de Surinaamse vrouw. Ja, met zorgen toch, met zorgen. Dat ik wel zingen. Ik denk, ja man. Ja, de politiek mau harju. 5 jaar lang de harju en ja, bij schwaring. Je dan nekse tak moro. Kijkers van Cultuur TV, ik dank u ook voor het kijken en ik wens u een fijne dag verder. Meneer President. Zo lobby. Ja man. Hey. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire?
ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.